van. Ik ben half Chinees. Ja. Hoe is het met jou? Ik ben de andere helft. Jij bent de andere helft? Nee, ben jij ook? Heb je de taal ook geleerd? Ja, ja? Als je er zoveel jaren woont, een jaar of 12, dan pak je dat wel op. Maar niet voldoende. Ik had het beter nog willen leren. Zij is beter dan jij? Weet ik niet, anders. Ze heeft meer de markttaal en ik meer de zakelijke taal. Ja, dat is anders hoor. De zakelijk moet je ook beter oppassen wat je zegt. Ja, maar hoe is dat als je dan moet ik aan jou vragen, hoe is dat als je in China zaken wil doen? Ja. Kijk, in Nederland zijn we gewend om heel open te zijn. Ja. We tutoyeren elkaar al vrij snel. Ja. In Duitsland is dat anders, weet ik. Ja, dan moet je herdokteren. Herdokter, dat is echt heel hiërarchisch, rangen en standen. Ja. Maar hoe is dat in China? Dat is een kwestie van tijd nemen en vertrouwen opbouwen. Want ze doen pas zaken met mensen die ze echt vertrouwen. Dat heeft een beetje die historie in de culturele revolutie, dat niemand elkaar vertrouwde. Dus nou is zaken doen een kwestie van veel over jezelf vertellen, veel meenemen naar het restaurant. Ja, dat vinden ze leuk. Dat vinden ze echt interessant. Privé dingen ook of zo? Ja, dat vinden ze leuk. Dus hoe wij leven en wonen en denken, daar zijn ze echt geïnteresseerd. Maar als je een keer vrienden hebt, dat blijven ook je vrienden. Als je een band opgebouwd hebt, als je een band opgebouwd hebt, dan is zaken vanzelfsprekend worden. Dan is het niet zo moeilijk. Het gaat ook niet om het contract, want wij denken Nederlanders hebben een contract meteen is klaar. Nee, maar voor hun is een contract een begin van onderhandelen en een begin van zaken doen. Want dan pas ga je het vertrouwen echt opbouwen. Een contract, dat stelt ook weinig voor in China. Dat vind ik Guangxi. Ja, dat is relatie. Dat is dus de relatie opbouwen. En dat is heel belangrijk. Zeg het nog eens. Guangxi. Dat is relatie opbouwen. Ja. En dat gaat via je eigen vrienden, want vrienden van je vrienden, dat zijn ook weer je vrienden. Ja. Dus als je je vrienden vertrouwt, dan vertrouw je ook hun vrienden. En zo we kregen net verleden week een uitnodiging voor een bruiloft van een dochter van Loye Jin. Ja, een goede vriend. Ja. In China? In China, ja. Hou ik hem toe. Ja, in oktober. Dat is echt... Want daar ben je vrienden voor? Ja. Dat is al wat hij net vertelde. Eens vriend, altijd vriend. Ja. En onze vrienden zijn ook hun vrienden. Ja, want dat heb je geleerd daar. Ja. Dus daar hoef je ook niet over na te denken? Nee. Dat is een kwestie van aanvoelen. Daar moet je gevoel voor hebben. Dan moet je de tijd ervoor nemen om die mensen te leren kennen, maar ook de tijd gunnen. Wij willen ze altijd onder druk zetten van vrijdagavond heb ik een vliegtuig, dus dat moet even snel. Dan gaat het gegarandeerd fout. Want die spelen dat gewoon uit en die komen nog 5 minuten voordat je vertrekt nog even met wat wijzigingen en dan sta je ineens. En dan denk je, ja joh, had je niet moeten zeggen hoe laat je vertrekt, je moet gewoon de tijd ervoor nemen en zeggen, nou dan doen we dat volgende week of zo. Je weet wel dat je een vlucht hebt, maar je moet de indruk wekken dat je gewoon de tijd ervoor hebt. En tijd is voor hen een heel ander concept. Wij hebben een klok, een horloge, hun hebben de tijd. En de tijd, het kan ook morgen zijn of overmorgen. Dus dat is een andere manier van zaken doen. Maar als het één keer goed is, dan hier is even weer wennen hoor, als je pas terug bent. Ja, want hoe lang zijn jullie terug nu, Truus? Ja, 7, 8 dat we echt hier weer wonen. Maar vanaf 88 wonen we Ginds. Jaar of 12 echt gewoond, een huis en echt wonen en tussendoor heel veel reizen. Ieder jaar, minstens 1 keer per jaar moeten we er naartoe. Ja, dan moet ik mijn batterij opladen, zeg ik altijd. Ik moet daar mijn batterij opladen. Waarom dan teruggekomen? Omdat je daar toch altijd anders bent. Je kinderen zitten hier, je kleinkinderen zitten hier. Je wilt gewoon daarbij zijn. Ja, dat is gewoon een feit. Kreeg je toch als je ouder bent. En ik ben ook blij dat ik daar nu niet woon. Ja, toch? Ja, dat voel je overal. Wat? Blij dat ik er nu niet woon in deze tijd. Ja, nou is je anders gaat het zo snel in. Zo snel. Ik ging altijd het platteland op. En dat platteland is bijna weg. Wordt allemaal gebouwd. Weet je dat nou? Ja. En het is zo'n groot land. Ja. Jawel. Er zal heus nog wel platteland zijn, maar het is allemaal... Massa-industrie, onze kant op helaas. Ja. En de steden zelf die worden zo gigantisch groot. Shanghai met 21 miljoen, dat is veel meer dan in Nederland. Dat is nog maar 1 stad.
Waar wij woonden toen, dat had 2,8 miljoen van een stadje Suzhou. Daar had er nooit iemand van gehoord. Ik ook niet. En het is dan het centrum. En het centrum, dat is dan 2,8 miljoen. Maar het administratieve gebied met wat kerkdorpen erbij, zeggen we, was bijna 8 miljoen. Bizar. En de grootste stad in de wereld, daar heeft nog niemand van gehoord. Dat is Chongqing. Dat heeft 31 miljoen mensen. Kun je je voorstellen? En waar ligt dat dan in China? Ja, nou, dat weet niemand. Het ligt op de grens van Chengdu, van Sichuan, die provincie in het midden. Ja. En het is eigenlijk net als Shanghai een provincie, een kleine provincie, maar ook een stad. Ja. En ik denk wel eens, de stad heeft niet 31 miljoen, de hele provincie, maar de provincie is niks. Dus het is net zoiets als Utrecht. Maar dan wel 31 miljoen. En Truus noemde dat het Venetië van China. Hè? Dat was Suzhou waar wij gewoond hebben. Ja. Het heeft heel veel broodjes. Het schijnt ook dat Marco Polo daar geweest is. Dus ja, het heeft veel van Venetië. Dus dat lag op de zijderoute van dat ligt op het einde van de zijderoute. Oh. Die kwamen helemaal aan de noordkant. Suzhou is bekend om zijn zijde. Ja. Kijk. Ja. Nog steeds. Nog steeds. En de Chinezen vinden dat zelf ook een van de mooiste steden. Hè. Er zijn 2 plaatsen, Suzhou en Hangzhou, dat vinden hun paradijs op aarde. De Chinezen zelf? Ja. Als je zegt in Suzhou, dan zeg ik zo, dat is goed hoor. Ze zijn ook de mooiste vrouwen. En dan zeg ik de meestal niet. Dat vind ik dan. Nee, maar dan zeg ik de Chinezen ook. Ja. Ja? Ja. Omdat ze dat wat gezegde van Hangzhou en Suzhou is ook van... Daar komt ook, ze hebben daar een spreekwoord en ze hebben vooral een spreekwoord. Dat zegt Sang Yu Jiantang, boven heb je de hemel. En Xia Yu Shuhang en Suzhou en Hangzhou combineren ze dan weer in één woord, Shuhang. En iedereen in China kent Shuhang, dat is Suzhou en Hangzhou samen. Dus boven heb je de hemel en beneden heb je Suzhou en Hangzou. Dus ja, ze hebben paradijs op aarde. Zo zien ze dat zelf. Maar die twee, Suzhou en Hangzhou, die liggen niet dicht vlak bij elkaar? Toch ja, wel? 175 kilometer, dat is vlakbij. Kalm vliegt op Hangzhou. Ja, rechtstreeks hoor. Ja. Dus dat betekent dat langzaam ook door het toerisme ontdekt wordt? Ja, steeds meer. Ja, dit is altijd al een mooi plaatsje geweest en ook redelijk toeristisch, zeker voor de Chinezen. Wij waren toen meer pioniers toen wij er zaten. Ja, dat vind ik het leuke. Toen konden we nog 84? Dat was in 84 was India, 88. Oh ja, 88. 4 jaar in India gewoond. Ja. Dat was een heel ander land. Totaal anders. Dat is niet leuk. Nee? Waarom niet, Truus? Weet je wat India is? Is naar boven, nee, het is naar boven likken, naar beneden trappen. Naar boven likken en naar beneden trappen. Het is kastistisch. Ja. Dat zit er En vrouwen zijn daar niks waard. Niets. Helemaal niks. Totaal niets. Nee. Dat was voor mij een prettig gevoel, een eerste kennismaking met China, dat daar mensen zijn en vrouwen zijn vrouwen, net zo goed als mannen. En er wordt gewoon met mensen gesproken. Ik ging in een lift met onze toekomstige deputy general manager, wat dan de Chinese baas zou worden. En die sprak tegen een dame die de lift bediende. Nou, dat kun je in India niet voorstellen. Nee, dus in India had jij nooit met je vriendin over het platteland kunnen fietsen? Met een veilig gevoel? Moeilijke. Nee, ik heb daar altijd een vrij gevoel. Heel veel voorbeelden dat ik... Op een gegeven moment, toen woonden we pas in Shanghai. Ik sprak de taal nog niet. En we gingen naar het restaurant aan de overkant. 's Avonds weer terug. En ik had mijn tasje nog helemaal niet gemist. De volgende dag stonden er 2 personen op de stoep. Wij woonden in een park waar alleen de buitenlanders die zaten apart. En er was een Canadees briefhebhuis. En er stonden er 2 Chinezen op de stoep met mijn tasje. Ja. Was ik vergeten. Ja. Hebben ze in mijn tasje gewoon gezien waar we woonden. En kwamen ze terugbrengen. Paspoort, wel alles met z'n creditcards, alles dat erbij. Ja, alles, niks meer gemist. Dan ben je geneigd om meteen wat geld te geven, een soort vindersloon, zeg maar. Dat is niet. Absoluut niet. Nee. Ik heb ze op advies ook van andere Chinezen hun baas een brief gestuurd en dat vonden ze geweldig. Ja. En een brief van een buitenlander met complimenten en dankjewel. Daar kikken ze op. Dat is veel belangrijker. Wat missen jullie nou? Misschien is het wel voor jullie allebei iets heel anders, maar Henny, om met jou te beginnen, wat mis jij het meeste aan China?
Daar is een hele soepele overgang van werken naar privé. Daar is alles makkelijk. Hier heb je allemaal regeltjes en daar kun je met mensen praten. Als je daar een probleem hebt met de belasting, dan ga je naar de belasting en dan praat je erover, je legt het uit en iemand snapt dat en die neemt een beslissing. Als je wil dat er een bedrijf gestart wordt en je weet niet hoe je dat moet doen, dan ga je er naartoe en dan vraag je dat en help je. Als je weet niet hoe je het in moet voeren, dan ga je naar de autoriteit op het gebied van invoer, de douane, en die leg je uit en die zeggen nog van, je kunt dat zo invoeren, maar dan moet je zoveel geld betalen. Maar als je het nou zo noemt, dan heb je een lage... Dus die helpen je. Je krijgt daar op alle gebieden support. Nou, dat hoef je in Nederland niet te proberen. De Belastingdienst, dat is regeltjes. Dan kan ik me voorstellen, regeltjes. Dan kan ik me voorstellen dat de repatriëring een enorme cultuurschok was. Ja. Wat mis jij het meeste, Truus? Het respect. Het respect van mensen, niet naar mij toe, maar in het algemeen. De ouderen in China, überhaupt mensen hebben respect voor elkaar. Ja, absoluut. En dat mis ik hier. Ja. Dat mis ik hier. Kijk, dat is gewoon wat ik de laatste tijd gewoon zo ervaar. Ook kinderen naar ouders. En ja, ik ben helemaal niet zo'n tut madame die alle respect wil hebben. Maar fatsoen is ook iets, hè. Dat heb je daar. Ja. Dat verwacht je niet van Chinezen, omdat die boeren en bulken en wat ook doen. Maar het zijn geweldige mensen. Ja, klopt dat echt? Dat als een Chinees lekker gegeten heeft, dat hij dan boert? Ja, dat wordt steeds minder. Dat wordt minder. Dat was wel zo. Oh, dat klopte wel. Het voedsel daar is ook heel belangrijk, want het voedsel heeft voor je lijf, voor alles wat je in je stopt, heeft een functie. En hier, als je kijkt naar de McDonald's, ik word er ziek van. Dat is daar nu ook, hoor. Voeding is daar een belangrijk onderdeel van je gezondheid. Ja. Ik praat over de jaren daar weer ook. Ja. Als je daar eet, dan weet ook iedereen te vertellen van, nou, dat is goed voor dat en dat is goed voor dat en dat is goed. Ja. Dat weten ze allemaal. Dat weet ik, gemiddeld Chinees weet dat iedereen gewoon. aan tafel die zegt dat gewoon. Wij weten het allemaal niet. Dat bijvoorbeeld die black chicken of zo, dat is weer goed voor zwangere vrouwen. En ik bedoel, dat wordt allemaal gewoon verteld onder de eten. Jouw workshops hier, hè, hebben het nog niet echt over gehad. Dat is echt oorspronkelijk Chinees, wat jij doet? Ik doe Aziatisch in het algemeen. Ik heb ook een website. En men zegt ik vraag wat ze gewoon voor voorkeur hebben, wat ze willen hebben. Dat kan Aziatisch, dat kan hoe heet het, Thais zijn, dat kan Chinees zijn. Japans kan het zijn. Maar ik ben zelf niet zo'n grote fan van Japans. Ik vind het te vlak.